Mag ik kieken, mag ik kieken, mag ik kieken naar wat stiefjes en doen. Mag ik kieken, mag ik kieken, laat me kieken naar wat stiefjes en doen. Deze haringparty die doen we al zo'n kleine 10 jaar in deze prachtige tuin in het oude centrum van Maastricht. De haringparty is toch wel een behoorlijke traditie geworden sinds jaren. Want het is heel bijzonder. Het is niet zomaar haring, nee, het is jekerharing. Hoe smaakt de jekerharing? Het smaakt heerlijk. Ik heb hem in Amsterdam al geproefd, maar deze is even lekker. Niet lekkerder? Nou, hij is wat voller en vetter. Dus ja, misschien wel lekker. Maar ik moet nog een paar hapjes proeven. Voordat ik het echt kan zeggen. Maar dit jaar hebben we Thijs van Leer als VIP-gast. En hij zal het eerste vaatje haring zal die ontvangen. Wat op ludieke manier wordt de jekerharing wordt naar binnen gebracht. En hij zal dan natuurlijk ook hem kennende een mooi optreden voor ons gaan verzorgen. Dus ieder jaar weer is het een beetje hetzelfde. Maar eigenlijk toch ook wel weer helemaal anders. Dan ga ik iets doen wat te maken heeft met de allereerste hit die we met Focus hadden hier in Nederland. Dat was House of the King. En dan wou ik dat veranderen in House of the Herring. En dan hebben we natuurlijk hetgene waar het eigenlijk allemaal om draait. De verkiezing van de dame met de mooiste hoed. Dat wil zeggen, de meest charmante dame die de mooiste hoed op de elegantste wijze draagt. En daarbij is een prachtige prijs daaraan verbonden die gemaakt is door Margaret Stalman, bekend edelsmid in Maastricht. Je hebt de eerste prijs gewonnen, het mooiste hoedje. Ben je blij met je cadeau? Ik ben heel blij met het cadeau. Ik had het natuurlijk niet verwacht en ik vind het een prachtig sieraad. Unaniem besloten. Ik ben heel blij mee. En hoeveel moeite heb je gedaan om het mooiste hoedje te vinden, of te kopen, of te krijgen? Moet ik een eerlijk antwoord geven? Ik ben dit weekend naar mijn vader en moeder geweest en ik heb mijn moeder gevraagd: mama, heb je nog een paars hoedje? Want ik wil een paarse jurk aan doen. En moeder zei: ja, ik heb wel wat. En zo is het eigenlijk gegaan. Komt u vaak in Maastricht? Zoveel mogelijk, want ik hou van Maastricht. Maastricht is een warme stad. Maastricht is voor mijn leven. Is ademhalen, is blij zijn. Ja. En cultuur. Wat zegt u? En cultuur. Ik vind jullie museum zo schitterend. Ik zie uw man aankomen, Thijs van Leer. Hallo. Hoe smaakt de jekerharing? Nou, ik vind hem zalig. Ik vind hem schandelijk lekker zelfs. Ja. Ik zei, hij smaakt naar meer. Ja, het is ongelooflijk lekker. En heeft u de oesters al geproefd? Nee. Dat moet u onmiddellijk doen. Oké, ga ik dat zo doen? Mag ik kieken, laat me kieken. Ik wil kieken naar wat stiefjes en doen. Terug in de tijd. Ik ben Tuur, ik ben Tim en we gaan samen terug de tijd met NWV. Verzonnen met bepaalde spelers van NWV, oudspelers.
En dan moet ik heel veel vroeger gevoetbald. Alleen met een rubberbal hadden we niet. Moesten we zelf de bal maken. De goalen worden gemaakt met de jassen aan de ene kant en de bruisjes aan de andere kant. En dan moesten we met die papieren bal gaan voetballen. En dan kwam Dempsey uit met de doeven voor. En dan zagen we die al aankomen. En dan gingen we tussen de kerken in. We mochten niet voetballen op Friedhof. Niet de kerken langs, maar dan gingen we de kerk in. En de buik stonden voor ons. Waarom mocht je vroeger niet op de Friedhof voetballen? Ja, ik vermoed dat ze bang waren dat de kiezel wegging. Die steentjes die op de Friedhof lagen. Dat ze iedere week nieuwe steentjes moesten gaan liggen. Wat is een Maastrichtse woord voor voetballen? Ik weet het. Shotten. Goed zo. Ik heb gevoetbald in de amateurvereniging Wullemijn in Maastricht. En van Maastricht ben ik naar MVV gegaan. Daar heb ik dus alle elftallen van klein naar groot doorlopen. Hoeveel krijg je vroeger betaald voor voetbal? Van de wedstrijd was dat 25 gulden. Vroeger was het gulden. Doordat ze het met plezier deed, dat kostte ook een cent. Nu wordt gewoon gevoetbald voor de cent. En vroeger was het dus voor het plezier. En de cent die komen dan erbij. Dus dat is echt groot. Ja, en dat is hetzelfde. Dat de zusters onder de borgen, bij de Sint-Savarskerk, dat is een klooster. En die zusters die maaiden dat. Die maaiden nog vlaggen en ze gaan allemaal. Heb je altijd in de Geusel gevoetbald? In de Geusel? Nee. We hebben dus de Bospoort gevoetbald, de Bloemenweeg. En van de Bospoort, wie de Geusel gebouwd wordt, heel veel wedstrijden, toch we niet allemaal in de Geusel mochten voetballen, moesten dan sommige elftallen bovenop de Pietersberg voetballen, bij de voetbalclub Sint-Pieter. Dus dan werd alles tevoren naar de Meijer toe, de ganse Bosstraat was vol. Je moet je voorstellen dat er 10.000 man daar weggingen en dat ging allemaal de stad in. Dat was vrij druk in de stad en altijd gezellig. De speulers gingen dan. Gingen we hier als speuler, gingen we soms naar de hel, de Bessing in, nog een glaasje bier drinken. Of op de Bosstraat, of op de Kleine Graaf bij Dresden. En alle voetballen van MVV. Als we vroeger gingen uitspelen, dan vertrokken we altijd om 8 uur aan het station. Dan zaten we er allemaal, de diertjes waren altijd een avond van de vuur daar. De laatste, dat waren meestal, wie die bij ons nog voetbalde, Gerard Bergholt. Die moest dan heel lang lopen voor nog in een trein te komen. Iedereen paar die dan zich al wijsje. En dan gingen we. En onderweg kregen we dan een glaasje limonade, maar meer of nee. En als we dan gevoetbald hadden, of we nu in Amsterdam hadden gevoetbald of in Utrecht, dan kregen we direct naar de wedstrijd in de wagon, in het restaurant, kregen we te eten. Het schoonste stadion is altijd de Bospoort geweest. Dat was het gezelligste. Veel publiek, altijd minimaal 10.000. En als je staan in de goal viel, dan kost het uur op de meid en weer, soms en de wind gaat zo en hotten ze op de Pieter. Tot de volgende keer. De volgende keer gaan we met gedaan terug in de tijd.